zonovergoten heerlijk. Follow the leader. Daar gaan we. Hoppa! Ja, vandaag smullen met Wim. Misschien een beetje minder enthousiast. Ik weet het ook niet, ik heb een beetje de naweeën. Ik heb na 14 jaar mijn hond moeten laten inslapen, erg genoeg. En dat doet toch wel een beetje pijn als je zo'n beestje in huis hebt. Altijd leuk, altijd gezellig, altijd blij als je thuis komt. Fantastisch, maar helaas, het was niet anders, hij was op. Maar goed, om met de woorden van Freddie Mercury te spreken, the show must go on. En daarom heb ik troost gezocht bij mijn vriend Jules. Vandaag smullen met Wim. We komen vandaag een man tegen die op dit moment al in Florence zit op de Biennale. Ik moet het wel goed zeggen. Die gaat daar schilderkunst leveren, tekenkunst beter gezegd. Een heel apart thema, Theo Lennarts. En we komen ook nog wat mensen tegen, die gaan een muziekclip maken hier bij de Jules. En dat is heel leuk om dat eens mee te maken. Veel plezier bij Smullen met Wim. Ja, we staan ook eventjes in de galerie van Theo Lennarts, de bekende heerlenaar die al zoveel dingen ontworpen heeft, maar ook de tijd altijd ver vooruit was met de Barbarella, met het Bodega de la Mancha, de Moorhoek, het water in Heerlen, ik weet niet wat allemaal. Maar in ieder geval Theo, op dit moment een jonge god van 85 jaar, die gaat naar de Biennale. Zeg ik dat goed, Theo? Zeg je dat ongeveer de Biennale. goed? Ja, mag je zo zeggen hoor, Biennale of Biennale. Maar ik denk dat het Biennale is. Biennale, oké, Theo. Dat is het. Jij bent er voor uitgenodigd in Florence, maar je bent er al vaker geweest. Ja, het is namelijk zo dus dat ik een beetje verliefd ben geworden op die stad en op Italië. En vooral dus de internationale ontmoeting met al die beeldende kunstenaars uit heel de wereld. Ja, Brazilië, uit Lapland. Ja, uit China, uit Heerlen. Lapland? Uit Lapland komen ze ook. Is dat net een man of een smeerlap? Dat weet ik, daar moet ik nog eens eventjes mee gaan praten. Als je uit Lapland komt. Oké. Jawel, het is toch niet Lulap, hè? Nee, ik weet wie je bedoelt. Ja. Ik weet wie je bedoelt. Nee, met die alle gekken op een stokje, maar internationaal gezelschap. Nou, en het is toch leuk dat ze dan een jongen uit Heerlen daar naartoe halen. Schijnbaar hebben ze mij gevonden en weten ze dat ze me nodig hebben daar om te laten zien. Ja, want je zit ook altijd in Venetië, kom je er ook altijd, hè? In Venetië kom ik ook geregeld ook voor die biennale, dus ik moet toch een beetje bij de tijd blijven. Ja. En dus ik ben er niet... En je bent zelfs ook al in Canada geweest. In Canada ben ik uitgenodigd geworden en toen met voor het water. Water for Life, een tentoonstelling voor Water for Life. Terwijl we hier dan in Heerlen ook hadden op de promenade, dus, Water for Life. En op dit moment is het thema water. Ja. We hebben te weinig water. Daarom ook met hier de promenade-invulling. De mensen dus tot die gebouwen. Dus die kopgebouwen. Er zijn een nieuw project. Kijk maar naar de Schouwburg, Schouwburgplein. Dat ziet er zeer goed uit. We gaan de goede kant op. Ik moet zeggen dus dat het er weer langzamerhand... Ja, met die waterpartij was, dat is verleden tijd. Maar ze praten er nog steeds over. Iedereen heeft het erover. Nog steeds, iedere dag, als ze mij zien, dan hebben ze het erover. Dus dat ze een hele gelukkige, bijzondere tijd hebben meegemaakt, dat ze gespeeld hebben met het water. Ja. En het water is hier weg. Het water is belangrijk voor de mens. Maakt de mens ook gezond, is helend. Ja. En ik hoop dat in het nieuwe project, wat hier gaat komen, ook een beetje water aan dat er water ook bij komt. Zou wel een soort waddy komen, een moerasachtig gedeelte. Wat natuurlijk veel muggen en malaria-muggen, ik hoop het niet, dat ze steken en zo. Maar het gebouw, omdat dat blijft bestaan, namelijk... Het eerste kopgebouw, zeg maar. Het eerste kopgebouw. Waar die lift in zit. Ja. En die lift, die hebben ze nodig natuurlijk voor de parkeergarage. Voor de parkeergarage. Maar er zijn wel ideeën, en die heb ik hier allemaal liggen zelf, vrijblijvend gemaakt. Ja. Ik weet niet of ik mee kan doen. Het staat wel in het programma van Eijsen vermeld, dus dat ze mij willen inschakelen. Omdat ik hier vroeger ook gewerkt heb. De maquette die ligt daar, die kun je zien. Die oude maquette, die is bijna antiek. En ik hoop dat dat... kan hem nog helemaal voor de geest halen, maar nog even een stap terug. Ja. We waren in Florence. Onder wat voor onderdelen ga je daar werken? Ik ga daar... Schilderen, boetseren, beelden maken? Nee, dit keer
zend ik in meer een serie tekeningen over het thema is IMU. En dat zijn hier dit idee krijgen we dan? Dan krijgen we ongeveer dit idee. Ik ga dat toch natuurlijk ter plekke, ga ik natuurlijk een hele andere compositie maken, heel anders invullen. Maar dit is wel qua materiaal of qua werk wat ik meeneem. En mag je dat zelf bepalen of zegt zo'n biennale, we willen dat en dat en dat? Nee, het is wel het thema, is IMU. En van daaruit... Van daaruit wordt gewerkt? Wordt gewerkt door beeldende kunstenaars, de ene met beelden, de andere weer met een performance of met een installatie. En dit keer heb ik gekozen voor gewoon tekenen, grafisch tekenen. Back to basics, zeg maar. Yes. En mezelf eens een keer bekijken, wie ben ik, wat ben ik, en wat doe ik, waarom, heeft het zin? Ja, laten we maar, zolang ik bezig blijf, heeft het zin. Ja. Dus misschien alles is een illusie, dat wel. Maar het is een metamorfose. Ja. Een steeds veranderende ik. Een steeds veranderende IMU. Maar Theo, doe je ook nog altijd spullen verkopen? Kunnen mensen ook nog alles aanschaffen wat je hier hebben staan, hebben liggen? Ik heb vandaag weer een werk opgehaald wat ingelijst is geworden. En dat is natuurlijk ook wel belangrijk, hè? Dus mensen willen het is natuurlijk fijn als je een echte Theo Lennarts in huis hebt. Dat is toch wel een goede geldbelegging. Hè? Dat denk ik ook. Dus in de toekomst, hè? Ja, we staan hier nou ook eventjes bij de idee wat Theo ervan gemaakt heeft voor dat kopgebouw. Je had het over cubistisch Heerlen. Heerlen is een beetje natuurlijk door het een nieuwe stad is. Terwijl het wel een oude geschiedenis heeft. Maar de binnenstad is vooral rechthoekig. Net zoals met Van Peuts natuurlijk, dat gebouw. En ook als je het ziet van Berde en hier tegenover, dus van wat nou, even kijken, van de IBA, waar de IBA in zit. En ook de hele promenade en de nieuwbouw die er komt. Dus dat juist op die plek, de ingang van de promenade, waar ze natuurlijk zitten met die lift en die trapgedeelte, om dat te behouden en wat een functie heeft natuurlijk voor de bereikbaarheid van de parkeergarage. Ja. En tot daar een oplossing voor gevonden wordt. Ja. En dat zou natuurlijk een eyecatcher moeten worden. Op die plek, die belangrijke plek. Het begin van de promenade. Het zou hartstikke mooi zijn. Het is heel mooi. Dus het is eigenlijk sluit goed aan op het Schouwburgplein. Ja, een entree naar de binnenstad van Heerlen. En weer ook een andersom een entree naar de Schouwburg en naar het Loon. Ja. Dus, en op die plek zou je juist tegenover dat cubistisch geweld, zou je een rondachtige vorm moeten kiezen. Iets speelser. Iets speels, maar transparant, doorzichtig, maar wel groot van formaat. En zo heb ik heel wat kleine... Met glas helemaal? Met glas, of met belichting in, en er zal ook water in kunnen zijn, water over kunnen stromen. Mooi. Dus dan krijg je het water for life. Heb je alles in één keer? Ja, plus belichting. Dus dat zou heel mooi zijn. Dat zou echt... Vooral 's avonds als het donker is. Ja, dat zou... Goed jong, we hebben in ieder geval alles gezien. Trouwens, ik moet even wat anders zeggen. Nou weet ik ook waarom jij altijd bij mij die roerstaafjes komt halen. Je bent heel creatief ermee geweest. Dat is bijvoorbeeld een voorbeeld. Je zou dat even kunnen... Dus hoe transparant zo'n hele ingewikkelde structuur waar van alles in is. En dan van roerstaafjes? Bijvoorbeeld. Dat is helemaal een goed idee. Hè? Ja. Maar wel dan van puur ijzerstaal. Vergroot. Goed. Theo, we hebben het gezien. IME. Adio, hè? Adi, hè? Ja, Heerlen zou Heerlen niet zijn. Hier gebeurt altijd van alles. Hier wordt altijd producties gemaakt. Hier zijn ze altijd creatief bezig. Nou is er weer iets over dit beeld hier door Jules van Heerlen. En er is een stichting. En die stichting heeft een boek gemaakt, maar die gaat ook een clip opnemen. En een van de initiators, die staat hier bij me. Met name van het liedje, dat klopt. Want Jules, dat is Jules. Die is onlangs jarig geweest en wij gaan vandaag zijn verjaardagsfeestje vieren.
Er is inderdaad een stichting en die dragen uit, de stichting heet Der Jules, die willen de trots op Heerlen uitstralen. En dat doen ze door middel van dit standbeeld van Der Jules. Dat is gemaakt door 2 kunstenaars, de Deux Garçons. Die hebben dit beeld gemaakt. Die 2 jongens, ja. Die 2 mannen hebben dat gemaakt. En Der Jules die is trots op Heerlen. Hij vertelt... Het is een ezel, of ik ook plat. Het is een ezel, vanmorgen ook plat. Der Jules is van alle maarten toes. Der Jules, die is greuts. En doordat er greuts wordt, zwelt zijn boek. En dan ga je het op een gegeven moment vliegen. En de kindjes, ik doe het toch weer even op zijn oorlog, de kindjes kunnen dan op zijn rug klimmen. En dan laat der Jules Heerlen zien. De trots. En hij laat zien aan de kinderen dat de kinderen zich kunnen ontwikkelen, dat ze zich kunnen ontplooien. Hij laat ze ook wel even over de Heerlense grens heen kijken, maar hij zorgt altijd weer dat er een thuisbasis is. Nou, daar is een boekje over geschreven. Dat boekje, dat is Bas Ortmans. Bas. En vorige week hebben ze ook die boekjes aan de scholen uitgereikt om de leesvaardigheid te stimuleren. Dat is eigenlijk dubbelop? Ja, het is dubbelop. De inkomsten van de boekjes, dat gaat allemaal naar het goede doel. Goede doelen die ze dan zelf uitkiezen. Nou, ik heb zelf geen kleine kindjes meer, maar ik ben het boekje wel gaan lezen. En ik vond het zo'n mooi verhaal. En toen heb ik Bas opgebeld. Ik zeg, zullen we eens een kop koffie gaan drinken? Wat zou jij ervan vinden als ik eens probeer om dat van muziek te voorzien, om daar een liedje van te maken? Nou, dat vond hij een heel goed idee, maar hij zei van nou, ik weet helemaal niet hoe dat moet en hoe dat gaat. Ik zeg nou, laat me maar eens proberen. Nou, ik heb een demootje voor hem ingespeeld en dat werd eigenlijk heel enthousiast ontvangen. En zo is er een lied ontstaan door Jules van Heerlen. En zo is ook een nieuw trio ontstaan, zie ik. Ja, een gelegenheidstrio, maar voor mij geen onbekende, want ik maak al jaren muziek met ze. Dat is Norbert Otte. En Norbert Otte, dat is een echte wingbult puur zang. En Wilco Anderkerk, die werkte in Heerlen en heeft ook zijn roots hier ergens in de omgeving liggen. En dat vond ik ook heel erg leuk. Straks komt nog een contrabassist erbij. Dat is Cyril Schreuder, die werkt in Heerlen. Dus we hebben echt geprobeerd van mensen... Ja, je werkt zelf ook in Heerlen bij de gemeente? Ik werk zelf ook in Heerlen, ja. Dus, maar normaal speel je ook accordeon, hè? Ik speel vaker accordeon, ja. Maar een andere setting? En een andere setting, in een andere tijd. Hey, nou, wat met die kinderen, dat is het onderdeel van de clip? Ja, die zijn blij dat ze erbij mogen zijn? Die zijn hartstikke blij, maar dat niet alleen, want dat is het kinderkoortje van Schunk. En die zijn onder leiding van Elle. En Elle is al met de kinderen bezig. Elle is hun zangdocent. Aha. Dus we hebben ook kindjes van Heerlen bereid gevonden om dit liedje voor kinderen uit Heerlen te maken. Want als Jules zegt, woon je in de stad of daarbuiten in een wijk, dat maakt er Jules niks uit. Voor hem is ieder kind gelijk. Dus de kinderen zingen dat voor de kinderen van Heerlen om de trots op Heerlen uit te dragen. Nou super, we gaan luisteren zo meteen. Ja, wij moeten nog even opnemen. Ja, goed. Nou, we gaan ook eens even naar Ellen toe. Ja, doe dat zeker. Dit is Ellen. Hi. De zanglerares van het kinderkoor van Schunk. Zegt dat goed? Dat klopt, ja. Ja. En wat zingen jullie zoal? Nou, deze leerlingen hebben eigenlijk individueel les. En voor de gelegenheid hebben we een koortje gevormd om hierbij mee te zingen. Ja. En kun je ook een liedje zingen even voor ons? Iets leuks? Ja, we kunnen misschien wel een stukje van de Jules even zingen, toch? Ja. Ja? Ja. Zullen we proberen samen? Ja. Gaan we met z'n allen zingen? 1, 2, 3. Dit is de Jules van Heerlen. Hij kent echt ieder kind. Hij houdt van onze stad en het meest van onze wind. Zwevend door de lucht, met lange ezelsoren, ziet hij de hele stad en kan hij alles horen. Woon je midden in de stad of daar buiten in een wijk, voor de Jules maakt het niet uit, voor hem is ieder kind gelijk. Hey. Geweldig juffrouw Ellen. Ja, ze doen het fantastisch, hè?
Maar normaal begeleid je ze individueel? Klopt, ja. Je zit allemaal op zangles? Ja, het zijn allemaal kinderen die zangles volgen bij Maar is er nog veel vraag naar zangles? Want ik zie altijd koren, die kunnen geen mensen krijgen en fanfares en harmonieën. Er is geen aanwaks meer. Zingen is gelukkig nog steeds heel populair. Dus er is nog steeds heel veel animo voor. En tv-programma's zoals The Voice en zo, die dragen daar natuurlijk heel erg aan bij. En natuurlijk TikTok voor die kinderen. Absoluut, ja. Dus het is heel erg leuk om te merken dat er zowel bij jongeren als ook bij oudere mensen nog steeds heel veel interesse is. Ja. Waarom hebben hun Vlaanderen jij niet? Omdat er maar 8 cupcakes waren. Maar ik krijg dadelijk een stukje taart. Oh, goed zo. Dat is helemaal niet erg. Succes! Dankjewel. Succes hè jongens en dames. Hè? Hoi. Ja, ik zag ook even bij Bas. En Bas is de man die het boekje helemaal ontworpen heeft en getekend heeft. Niet ontworpen en niet getekend. Nee. Dat had Caro Dalos gedaan. Ik heb de tekst gemaakt. Oh, daar heb je de tekst gemaakt? Okay. Ja. Dus ere wie ere toe komt, dat had Caro fantastisch gedaan. Ja. En wie bent je op dat idee gekomen? Nou, ik heb is het in beroep of is het Nee, zeker niet. Nee, ik werk bij de gemeente als beleidsmedewerker jeugd. Maar ik heb 3 jaar geleden heb ik een kinderboekje geschreven, Prins Nora. Het gaat over een meisje wat de Roma in prins geworden, word ik prins van de Eekeuren. En door op de stichting mij vorig jaar benaderd van hij zou ze nog eens een boekje willen maken. Ja. Maar dan over Jules. Van een beeld neergezet, dat gaat over trots. Maar wil ik dat vooral vertellen. En toen heb ik dat proberen om te zetten in woorden voor kinderen. Leuk. En het is een klein beugje. Klein beugje, ja. Met mooie illustraties van elkaar. Ja. En dat is gewoon super mooi wat er is uitgekomen. Hè. Dus het verhaal van de Jules, ik weet niet of Eem Zangers dat verteld heeft, maar het gaat erover dat de Jules trots is op de stad, wil de kinderen de stad laten kijken. Wat ik het mooie nu vind, is de Jules wil laten zien wat de Nederland allemaal kent. En de zus nu letterlijk wat de Nederland allemaal kent. Hè. Dus een kinderkoortje van Schunk, wat hij de kans kreeg om een liedje te zingen, voor de eerste keer in de studio, voor de eerste keer in een clip. En dat is gewoon mooi dat talent bij het podium van de Jules geïnteleerd kan worden. En dat beugje, is dat voor je te koop? Ja, zeker. Een boekhandel van Dam, van de Velde van Dam, is dat te koop. En de opbrengst werd eigenlijk volledig gedoneerd aan laaggeletterdheid te bestrijden. Dus voor ieder boekje wat verkocht werd 1 boekje gedoneerd aan de Voorleesexpress. En ik ben vorige week met de burgemeester op een basisschool gewerkt, en voor de hele basisschool een busje van de Jules gegeven. Om het leesplezier te bevorderen en de laaggeletterdheid tegen te gaan. Dus bijvoorbeeld ook een lespakket gemaakt. En dat is ook op 20 basisscholen uitgedeeld met het boekje. Dus het zijn allemaal hele mooie Nou, dat gaan we weer bekeken. Ja, zeker. Succes ermee. Dankjewel. Bedankt voor het gesprek. Bedankt voor de aandacht. Hoi. Regisseur? Nee, een beetje. Fotograaf. Maar je geeft wel hele goede opmerkingen. Een beetje helpen. Ja, en lukt het allemaal? Ja, gaat goed hoor. Gaat goed? Ja. En het fietsencollege gaat ook goed? Zeker. Hoe lang moet je nog? Dit jaar en dan nog volgend jaar. Oké. Ja. Succes. Dank u wel. Dat gaan jullie dadelijk om 5 uur even doen. Lukt het allemaal? Ja, zeker lukt het. Gaat het goed? Ja. En van daaruit krijgen jullie allemaal aanwijzingen wat er gebeuren moet? Klopt. Ja? En welk jaar zit jij van de opleiding? Ik zit op dit moment in het tweede van audiovisueel. En cameraman wil je? Ja, staat erom. Ja. En gaat het goed? Ja, zeker. Ja. En met jou gaat het ook goed met camera? Het gaat altijd prima met mij en de camera, dus ja. En spreken jullie onder elkaar af van jij pakt dit en ik pak dat? Of hoe werkt dat? Of moet je naar de regisseurs luisteren? Ja, we hebben gewoon dat script zeg maar en dan we zijn een beetje vrij hier bij deze Maar video. je hebt van tevoren al een beetje doorgenomen? Ja, natuurlijk. Ja. Moeten wij weten waar we aan beginnen zeg maar. Ja. En we hadden afgesproken dat ik iets ruimere shots pak en hij vooral echt close-up maakt, dus zeg maar echt goed ingezoomd zeg maar.